Hoi, ik ben Jeroen en dit is de Batterino en ik wil je laten zien en horen welke klanken je uit dit instrument kunt halen. Zoals je ziet heeft de Batterino 3 slagvlakken. Eentje aan de voorkant en 1 aan iedere zijkant. De Batterino is symmetrisch gebouwd, dus het maakt niet uit of je links of rechtshandig of voetig bent. Ik maak gebruik van een ingebouwde microfoon, dus geen gedoe met statieven en kabels die in de weg liggen. De snareklank die speel je met de vlakke hand op de rand van de Batterino. En door je handen iets te verplaatsen, krijg je een wat diepere snareklank. Die klank kun je ook gebruiken als tomtom. Met een gewone drumstok kun je een rimshot spelen. Dat speel je op de rand van de Batterino. Voor de hi-hat klank maak ik gebruik van een rod. En ik speel dan iets naast het midden van het slagvlak. De slagvlakken van de Batterino hebben een structuur. En daardoor kun je ook gebruik maken van broesjes. Op 4 plekken in het voorste slagvlak zitten de schellen van een tamboerijn ingebouwd. En die kun je gewoon met je handen spelen. Je kan ook met één hand 2 vlakjes tegelijk spelen. En je kunt de tamboerijnklank ook met broesjes spelen. Dan moet je wel goed mikken. Met de hiel van je voet speel je op het slagvlak aan de zijkant de bassdrumklank. Op het slagvlak aan de zijkant kun je ook een conga-klank spelen. De slap speel je met je vlakke hand op de rand en de barstoon wat verder naar beneden. En met je voet kun je hem ook nog dempen. Met een surdo-stok kun je de zijkant ook als surdo laten klinken. Weer in combinatie met het dempen met je voet.